Tammy. Gezellig. Jammer. Ik heb al geluncht. Oh jee. Thomas Samuels, je weet dat ik van je hou, of niet? Ja. En dat ik bepaalde ideeën heb over onze relatie? Ja. Ja. Daar hebben we het vaak genoeg over gehad. Ja. Wat is er? Gisteravond nog. En ik hoefde me geen zorgen meer te maken over jou en Debbie. Hoe staat hij me? Ja, nog steeds mooi. Met zorg uitgekozen. Ja. Tamara, ga je me nog zeggen waarom je hier bent? Je hebt komend weekend nachtdienst, zei je. Ja. Niet volgens je dienstrooster. Zit jij mijn dienstrooster te checken? Stout. Wat ben je van plan? Niks. Ik heb die dienst gedeeld voor Veldman. Die heeft een handbaltoernooi dit weekend. Vraag me nou. Zaterdag en zondag. Dan geloof je het niet. Nee. Tammy, kunnen we hier thuis niet over praten? Hè? Ik weet niet wat je allemaal in je hoofdje haalt, maar... Het is allemaal onzin zeker, hè? Ja. Tamara. Thomas, als je denkt dat je mij als de eerste de beste stomme koek kan behandelen... Ik ben niet gek. Schatje. Poepie. Het is niet de goede plek. Wat kan mij die mensen nou schelen, man? Onze relatie staat op het spel. Verraad eens wie ik vanmorgen tegenkwam? Geen idee. Deb. Die goede vriendin van je. Waar je zo fijn mee kunt praten. En verder is er absoluut niks tussen jullie. Wist je trouwens dat ze een half jaar geleden een borstvergroting heeft gehad? Ja? Ja? Ze heeft niet alleen prachtige nieuwe tieten. Ze heeft ook een hele leuke vriend. Dat is nog geheim. Ze gaat sinds het weekend mee opstaan. Zo dom van je, Thomas. Om hetzelfde kettetje te kopen voor haar. Ze had een onknop. Wat een domme! Je hoeft je onderbroek hier af te shaven en al die troep hoef je niet op te halen. Ik zet morgen allemaal bij het vuil. Wacht even. Ik ben eerlijk tegen je, oké? Volkomen eerlijk. Ja, ik heb iets gehad met Debbie. Maar het is nu afgelopen. Kom op, je denkt er niet dat ze serieus iets voor me betekende. Hé, ik wil je niet kwijt. Ik weet, ik ben een lul. Ik ben zwak, ik ben een klootzak, ik ben alles wat je wil hebben. Geef me nog één kans, oké? Alsjeblieft. Alsjeblieft. Weet je, je had het gewoon niet moeten doen.